Shitevrik zool harum bi the shivrik zool herimbo Trike shandan kusal harum bi shabutnya hole in a Welcome to Kitchen Music, where fine musicians share their favourite dishes and sing for their supper. Hello, it's me Ewen Henderson. Agus an dú ha mí nam chóchgara ha mí dul dhéanú bíúg sa kitchen show and Temple Records. Agus ha mí dul dhéanú céidirí an dishe show. Agus sé hawn an céidirí ach bíúg a hánig as na hínticin nuair a bheith tá gúine a breitling a gopur sa fuileachn sin na leicin na ráis. Agus hánig a ráis sa recipe a show. Agus na misc na ingredients a hacam kippers. Go bhí áireanach sauna get sauna málaga ha mise go bunin jo kippers a málaga agus leis sin sauna éilen bhain na had. Agus cúteach ha uyen hacam uyen a bhríc agus spices se thula seirse ha se paprika, garam masala, turmeric agus cumin cúteach agus rice, onion, lemon, uachgur, parsley, salins, pepper. Agus cúteach adol ma córis chanite ha draum ma usgebé acum cúteach. Agus maar striche charliúnse usgebé as a gaeltoch ach in dú ha mi sa gaeltoch agus tainstale faske show gewoord faske chimical leert 10 míle fallof so agus glen kinchi in tinu hier agus ha 4 va so ha mi dolle gaal draam je call is wie keer show. Okay, we ha ik tosh hier ha mi dolle hun huyen zo agus so nimission ha na kippers na skapen smochtje had edwi se usketje vat 10 minuten. So draas ha mi dolien en de hunjenen. Ha mi krijg ik alle voor. Ach, neem ik hier weer ook ietsjes. Dan is ha mi dolle hun hunjenen se van. Agus neem ik zo vat keer na koig minuten. Noor zijn kun min na spices stui. Call it dus. So veel min kippers. Brisik zoals peas and bacon beter. En neem ik hier ach een piauw. Oh, lekker het blasten kutje. Waar de gra voor muintjes, sleetjes en hun skiën nog. Voor de gra sociaal lijken dat pudding goed malig eigen. Dus gewoon choose van een kilo als een kipperfactories van een rood kan smaken. Okay, so han hunden en ervi so han fat keer minuten en draas. En so met alle goed. Ik moet graag spijzen. Call it here. Garam masala. Nusje turmeric. Nusje cumin. Shake cumin aan. Agus. Bacon paprika. So sin het een boeie hanik als een hintjeken, de spices er sin. Met al goed bacon in de roos. Basmati rijst eigenlijk lekker terug, rijst als een hintjeken. Hier, schaal mooi is dat. En we ineens al goed bacon de iemand. Het rijst in de tosse hier. Sorry goed, ach, we hier krijg ik olive oil, ik een tosje. Ach, en draas met al goed bacon in. En we goed gehoord, anders soms dan blassen. Blassen niet.
So, we doen een kindje. Is gelijk een lesje wie skippelt. We doen een kindje geweest. En is roostbal gegeven. Een uurtje van een rode naar schattingsmochtje. Naar wat hij van een rode. En we dan goed zin stuur. Is een oorzen. Kun je leden. So kunnen we een chest pikken als eerste is. Vader mij het draast. Gevaarlijk nog. Makkelijk. Hoe viel han ik hedje die zo'n brandje nou praktisch. Maar hij unieke leeuw raket. Vier. Dan ik jarig. Wow, zoek. Ik is paarse jakken die jarig kutjes nu we zijn draast. En we er weer kwijt kusje programs koken. Is dat? Paarse. Al han taal maar onder zijn bekken is gebeur. Oh. Zo vraag is even gaan. Maar drama klein kindje ergens keetje die jacket. Vraag is een reed. Oké, minus nog huis raken. Zo, gelijk me post nog in een nier. Zo, we het al gelijk post gegeven die scatten. Een isje, met alle goede huien, dat is fijn. Agus bij een hulletje in de westkeuken, die gele. De machinerie. Zo, aan mijn vegen heb ik had een zachtje, en heel veel keer die en eerst die bullig de Friese zoals. Dus kutje kunnen we nemen. En we kunnen de zo als lemon is zo. Stel, dus nusje en dan lachen die hier nog acht. Pikken oorker dubbeltjes, maar de hele calories. En hak. Zo, snacket. Gewoordjes, zo snacket. Keetje. Hier een duw kaart. Breedte nog, kaart Alpen nog. Views. Ach, een hanik voor huis. Als een hintje. Ik zeg maar, ik aan zijn bie. Brachtjes, lunch, junior, en jullie gegeven.
Hamas, Hamaku. Agus Hanakate. Okay, Mike, are you up and try a wee bit of this cage? Aye. Oh. Good morning.